Ik ben Marije en ik speel dwarsfluit. Ik ga dus mee naar mijn Knoopgala. Het is een tv-programma en daar mag ik erbij zijn met de dwarsfluit. Ik ga dus optreden met Nicky Simon. En daar ben ik aardig grote fan van. Rosanne, je weet dat er heel veel mannen zijn. Elke keer weer een ander en mij doet het pijn. Ja, het is echt zo leuk om mee te maken. Echt zo fijn. Bist nog een heel soort ontoefening? Hier hebben we heel vaak aan het oefenen. Je oefent hier ook wel mooi meer mee. Klopt dat? Ja, dat klopt. We hebben een groepje in de huiskamer. En dan gaan we daar wel eens even zingen. Met elkaar. Hier houden bij elkaar, zijn we vrolijk, dan zit ik mee. Zingt Jeroen zo aan. En dan aanstaan voor heel het Nederlandse publiek. Ja, dat klopt. Ja. Dat is een beetje bekend. Ja, heel erg bekend, ja. Een heel soort succes en zet hem op, hè? Ja, gaat zeker lukken.